Welcome to Keller's Coder. Today I will blow the lid off some tricks from the next Uri Geller that I created. Motherfucker! So in 2008-2009 I consulted my friend Michel Kek for the next Uri Geller. I knew Michel because he took the stage hypnosis course from me about 9 months prior. And he said, if there's ever a second season of the next Uri Geller, then you'll become my technical consultant and coach. And I was like, yeah, sure. Never believing that there would be a second season. But you know, promises you make do. So suddenly I get a call from the production whether I wanted to compete in the second season. But since you have to suggest that you have some paranormal powers, I was like, no, I cannot do that. My whole show, my Mentalism show, is about there is no paranormal. It's all psychological, explainable in some things. So it didn't sit right with me. Shortly after, Michel called me to remind me of the promise that I made 9 months earlier. And soon I found myself in front of the producers that had called me literally minutes before Michel had called me. Ironic. So that was a very, very interesting little happening. We may actually end up doing an interview because the guy that is also a subscriber on Keller's Coder sourced all these clips. So I took this clip from their side again and AI upskilled it, which took quite some time, but it looks a lot better. So let's first have a look at the act and then I will explain what actually happens. Met zijn mentale krachten gaat hij samen met een van onze gasten onder hypnose terug naar de plek van een oude, zeer bekende ontvoeringszaak. Hier is mentalist Michel. Michel, combining hypnosis and mentalism is highly exceptional. I really hope that you will use it in a good way. Are you focused? Jawel. Habama shelcha. Voorwerpen die gebruikt zijn bij misdrijven bezitten een emotionele energie. Ik heb hier op de tafel voor mij een 6-tal voorwerpen liggen. Deze voorwerpen zijn allen afkomstig van de gruwelijke ontvoering van de heer Freddy Heineken. Vanavond wil ik met behulp van een van onze gasten onder hypnose teruggaan naar de plek van dit gruwelijke misdrijf. Vorige week dinsdag ben ik in een loods geweest waar de heer Heineken gedurende 3 weken is vastgehouden. Ik heb daar van de heer Jaarsma, expert op het gebied van de Heineken-ontvoering, deze 6 items te leen gekregen. Meneer Jaarsma, vanavond aanwezig. Kunt u mij vertellen, meneer Jaarsma, zijn dit de 6 originele items zoals ik ze van u heb gekregen? Het zijn originele items. Dank u wel, meneer Jaarsma. Drie van deze items zijn gevonden in de cel waar Freddy Heineken is vastgehouden. Zou je misschien voor mij willen gaan staan? Kijk maar aan. Oké, dankjewel. Zou je voor mij willen gaan staan? Kijk maar aan. Dankjewel. Zou je mij willen volgen, alsjeblieft? Zou je voor mij hier willen gaan staan, alsjeblieft? Met je gezicht naar mij toegericht? Oké. Voor het belang van het experiment dien ik je onder hypnose te brengen. Mijn naam is Michel, ik zal me nog even voorstellen. Dankjewel. En slaap. We gaan terugtellen van 5 naar 1. 5. Ontspan je lichaam. 4. Komt het rust, komt het innerlijke rust. 3. Stel je intuïtie open in belang van het experiment. 2.
Ontspan jezelf. Kom helemaal tot rust. En 1. Ga staan. Hou je ogen gesloten alsjeblieft. Ik ga je heel voorzichtig geleiden. Ga maar zitten. Ja, doe maar. Neem voorzichtig plaats. Oké. Ik draai je even bij. Oké, we schuiven de stoel aan. Zo. Hou alsjeblieft je ogen gesloten. Heel goed. We zijn aangekomen in 1983. Om exact te zijn, we zijn aangekomen bij de loods. De loods waarin de heer Heineken is vastgehouden. We lopen door die loods en we lopen richting het geheime cellenblok waar hij 3 weken heeft vastgezeten. We komen bij de deur van de cel. We doen in onze gedachten, doen we de deur open. Nu wil ik graag dat je ruikt. Haal diep adem, snuif de lucht op en vertel mij wat je ruikt. Heel goed. Probeer te omschrijven. Wat ruik je? Wat voor lucht? Muffig. Een muffige lucht. Dus je ruikt een muffige lucht. Heel goed. Oké. Het is aardedonker in de cel. Heel voorzichtig. Doe maar een stapje naar voren toe. Nu wil ik graag dat je heel goed om je heen luistert. Probeer te luisteren. En vertel mij wat voor geluiden hoor je. Probeer hem te omschrijven. Dus noods doe je 1, 2 stappen extra erbij om het beter te kunnen horen. Maar probeer een omschrijving te geven. Het klinkt een beetje alsof ik in een haven ben. Boten, hoor je boten? Is het Ja, het is op een werkterrein. een werkterrein? Oké, heel goed. Heel voorzichtig lopen we nu verder. En nu wil ik jou vragen, op wat voor ondergrond loop je? Je mag door je hurken heen gaan, voel met je handen over die grond heen. Probeer het thuis te brengen. Waar loop je op? Wat is je ondergrond? Beton. Je loopt op een betonnen ondergrond. Oké, heel goed. Rechts in de hoek van de cel ligt een oud matras. Zie je dat matras voor je? Ja. Oké, heel goed. Om dat matras heen liggen een 3-tal voorwerpen. Ik wil graag dat je met je handen over die voorwerpen heen gaat en probeert die energie waar te nemen die ze uitstralen. Voel die angst, voel die wanhoop die de items uitstralen. Probeer het waar te nemen. Ga er met je handen in gedachten overheen. Probeer die energie vast te houden. Ja, heb je een indruk van de energie die daar heerst? De angst, de wanhoop? Nog niet? Oké. Pak het gerust wat beet als je wil. Even in gedachten probeer de energie waar te nemen die de items uitstralen. Oké. Ik ga nu tellen van 1 tot 3. Bij 3 aangekomen gaan we terug naar het hier en het nu. Op het moment dat ik 3 roep, wil ik graag dat je ogen gesloten blijven. Dat is van belang voor het experiment. Hou je ogen gesloten. Daar komt hij. 1, 2, 3. We zijn aangekomen in 2009. Het hier en het nu. Ik wil je nu vragen om je hand uit te steken. Steek een hand uit. Ik pak nu heel voorzichtig je hand beet. We gaan nu over de voorwerpen heen. We beginnen hier en we eindigen daar. We beginnen hier en we eindigen daar. Ga nu gerust verder. Ga met je handen over de voorwerpen heen. En nu wil ik dat je de energie oppikt die je zojuist in de hypnose hebt waargenomen van de voorwerpen in de cel. Je mag gerust naar beneden, voel gerust, maar probeer iets te vinden waarbij je dezelfde angst voelt, dezelfde wanhoop als daar net in de cel. Voel gerust. En dan wil ik graag dat je een voorwerp pakt. Oké, dit wordt hem? Oké, het eerste voorwerp is een buis, een luchtpijp. Oké, we gaan verder. Geef me je hand. We gaan over de voorwerpen heen. Van hier naar hier. Ga gerust verder. En probeer wederom die energie die je net in de hypnose hebt waargenomen te voelen.
Kijk waar je dezelfde angst en dezelfde wanhoop tegenkomt als daarnet in de cel. Ja? Oké. Een postzak. Ik leg de items bij elkaar. Geef me wederom die hand voor de laatste keer. We gaan van hier naar hier en weer terug. Probeer te voelen, probeer het waar te nemen. Je mag je hand laten zakken, je mag voelen. Maar probeer hetzelfde te voelen als daarnet in de loods. Ja? Is dat jouw keuze? Je laatste keuze? Zaagsel. Oké. We hebben dus een luchtpijp, een postzak en zaagsel. Ik ga nu tot 3 tellen. Dan knip ik in mijn vingers. En dan ontwaak je uit hypnose. 1. 2. 3. Open je ogen. Hoe voel je? Hoe voel je? Probeer je te omschrijven. Ben je energieker? Voel je raar? Ja, weet niet, een beetje angstig. Je angst. Oké, heel goed. Dat is waarschijnlijk wat je net zojuist in de loods hebt waargenomen. Dus dat gevoel zal je waarschijnlijk nog eventjes bijhouden. Je hebt 3 items heb je op gevoel uitgekozen. Dat is de luchtpijp. Dit is de echte originele pijp die in de cel is gebruikt om de heer Heineken van lucht te voorzien. Dit is een originele postzak. Hier heeft het losgeld in gezeten. Wat ze voor de heer Heineken hebben betaald. En dit, het zaagsel, is het zaagsel wat ze hebben gebruikt om de cel te isoleren. Om het geluid dicht te maken. Ik heb een sleutel. Ik haal het hangslot er vanaf. Als dank voor je experiment zou ik je graag een souvenirtje willen meegeven in de vorm van een bewijsstuk. Maar ja, helaas, zoals je misschien begrijpt, mag dat niet. Dus dat, in dat geval heb ik wat anders voor je meegenomen. Dat is een foto van ons bezoek aan de loods. Als souvenir. Daarbij heb ik ook nog een verslag van mijn bezoek aan de loods. Die ga ik je nu overhandigen. En ik zou graag willen vragen, Kim. Zou jij voor mij het ooggetuigenverslag voor willen lezen? En dan te beginnen in het blok. Lees gewoon het geblokte gedeelte voor. Vandaag, op 12 januari 2009, loop ik de loods binnen. Ik voel nog steeds de energie van de diepe angst die de slachtoffers hebben doorgemaakt. Als ik terugga naar de loods, zie ik de deur naar de cel. Op het moment dat ik deze open doe, ruik ik een muffe lucht. Klopt die dat? er al 25 jaar hangt. Je hebt een muffige lucht geroken, dat klopt? Vrij snel hoor ik... Ja, het klopt. Vrij snel hoor ik het geluiden uit de bouw. In Uit het de bouw? pikken donker. Uit de boot, bouw, snap je? De geluiden komen hier Ja. een beetje overheen? Ja, een Oké. bouwterrein inderdaad. Heel goed. Lees verder. In het pikken donker loop ik door. Ik krijg het gevoel dat ik op beton loop. Klopt dat beton, harde ondergrond? Ja, dat klopt. Heel goed. Lees verder. Langzaam wennen mijn ogen aan het donker. En een klein stukje verder zie ik in de hoek van de cel een oud matras. Naast het matras zie ik de 3 voorwerpen die ik eerder in mijn gedachten heb gevoeld en waar ik een beeld van heb gezien. 1. Een luchtpijp PVC-buis. De luchtpijp, door jou gekozen. Heel goed. Dat kan echt niet hoor. Goed gedaan, Kim. 2. Postzak. De postzak. En 3. Zaagsel. En als derde, zaagsel. Kim, dat is wat je met hypnose kan bereiken. Ik wil jou graag heel erg bedanken dat je intuïtie hebt durven openstellen. Je mag de fax meenemen, je mag de foto meenemen. Ik wil je heel erg graag bedanken voor je hulp. Dankjewel. Mentalist Michel. Jeetje, Mina. Ik ben nou zo ontzettend benieuwd of jij bekend bent met deze zaak.
Met nee. Een Heineken Ja, dat wel, maar... Maar je weet dit soort details, weet je, van die zaak niet. Het is toch ongelooflijk. En dan heb ik nog één vraag aan je. Want je kwam op, een pang, een boem en je was weg. Hoe heb je dat ervaren? Nou, eerst in het begin moest ik wel een beetje lachen, maar dat ging al heel snel over. Want ik werd heel snel al heel relaxed, alsof ik echt ging slapen. Maar je hebt het wel allemaal meegemaakt. Ja, ik niet echt helemaal duidelijk, maar ik kon wel dingen voelen of ruiken. Dat is heel apart. En vooral dat hij... Ik zeg op papier. Ja, hoe kan dat? Ik snap het niet. Ik snap het ook niet. Ik snap het echt niet. Misschien Uri. Is het goed? Laten we het vragen. Kom. Well, this is what I have to say. Look, you surprised me in how precise and flawlessly you predicted how Kim used their sixth sense. And I was a hypnotist many, many years ago, so I know about hypnotism. This was a good act, and it was tailored for your personality. I very much enjoyed it. Dank u wel. Nou, So it is a fact. Yeah, the hypnosis is absolutely real. It's a rapid induction that I taught Michelle. And she actually smelled that still smell. That is what we call in mentalism, in magic, but also in hypnosis we do that. We feedback things that they consciously experience to convince them. That's why we call it a convincer. That smell, that still smell, actually came from the mailbag. And yes, these items were actually used in the Heineken kidnapping case. After the case went to court, the people were convicted, the evidence was relinquished and just thrown back into that boathouse. And later on, Mr. Jaarsma, that we saw, procured that boathouse with all the stuff of the kidnapping still in there. So that mailbag lay there for 25 years, basically gathering all sorts of dust and moss, and yeah, it smelled rank. And she smells that, and that convinces her that something is happening. And all these 6 props actually were used, so she could pick any 3 and they would be right. The reason why we did that was there are people that know this case really, really well, and they visited the boathouse. So they would see those 3 and they were convinced, like, okay, yeah, that stuff was actually there. The baby phone and the microphone, we could always say, like, yeah, we saw those, but we actually procured them. Those were fake. In this case, these were the items that we got. So that's a bit cover your ass for television, because people don't watch it just once. They do watch it over and over again. But then the prediction, how did we know what she was going to feel, what she was going to smell, or describe the smell? She said still, but it could also be very musty or toxic smelling. Well, that is basically what I created. That is the prediction system. And the prediction system, initially I wanted to procure an off-the-shelf system, but we were not allowed to do that from the production because another team already used that. And that system had one drawback. Somebody needed to come on stage and put down a table where that prediction chest was put on. And that is not really clean. If you do mentalism for TV, you want it to be as clean as possible. Even though this technically is a theater setting, it's not really TV. So basically their consultant said, oh, Ray, you figure it out. And I'm like, how am I going to predict any free selection? Huh. And it took me about 24 hours, and then it hit me. Why don't I find a printer? We make a wireless printer, and we just make it print, we hide it in something. The hiding part is the easy part. But we need a quiet and preferably a small printer. So I googled for the smallest printers I could find. And that was this brother. It's a thermal printer, one sheet only, so one try only. And it was released in 2008, so it was brand new that year. Later on they had a Bluetooth version, but this one was the USB version. And well, I don't
trust Bluetooth, especially not with the distance that we operated in, and I was sitting behind the Jumbotron, a lot of electrical interference. So I wanted something that was very, very reliable, which is Wi-Fi. Because the access point that I ran, I got my own access point, was right underneath the table and right underneath the print server. Because I converted the Brother printer into a wireless printer with just a Wi-Fi to USB print server. Which was this big box, so I stripped off the whole box and it ran from mains power. So I hacked it to run off battery. So I got myself a lead acid battery, 12 volts, and there was a regulator regulating it down, so I just hooked it up right in front of it. So it was botched to work from a battery, and for about an hour, 15 minutes, it would just run perfectly fine. So that is the secret. It's just a printer hacked. Now, how do we get the paper into the chest? Well, we don't, actually. The printer never gets into the chest. The chest doesn't have a bottom. So we just nailed the chest to the table and we painted it the same color as the chest, because the chest was also made out of wood. And we routed a nice tapered slot into the table, so the paper would be guided out. So the printer was actually mounted with brackets that Mohammed from Props & Zo, that's the prop department, really did a lovely job on making it. Those were better than my initial solution with clamps and epoxy glue. So when I came in, I was like, oh dude, this is even better. Yeah. And we can adjust it, and really, really nice. So Props & Zo, Mohammed, you're awesome. Yeah, so we aligned it up, we printed it, and it just worked. Now the irony is, this table we only got literally that day of the live show. Because initially I had ordered a separate table, because it took forever for the production to get that printer. And I literally had that printer on a Wednesday, 2 days before the live show. So we had a separate table made. They made this really nice table, the guys from Props & Zo. And we put it under and it worked. And we do a dress rehearsal on Thursday evening. And the director goes like, print again, print again. So I mount a new sheet of paper, which is a hassle because we covered the bottom of the table with a board. We did the same with the big table. So that if you lift it up on the stage, which we had to do, people wouldn't see all the electronics underneath. So I had to remove that, put another sheet in, and he literally is hanging over it and he goes like, I don't hear fucking anything. I want that table out. I want a big fucking table. I want a big fucking table. Michelle on one side, her on the other side, and a fucking chest in between them. And I go like, it's 8 p.m. Those guys took about 4 hours making that other table, let alone a big fucking table. And it needs to be black. Oh, so we also need to paint it. So I called the owner of Props & Zo. I said, well, let me paraphrase Michael, the director. He wants a big fucking table. And he goes on this rant. And I'm crying with laughter. Like, what does this fucking imbecile think, moron, that I can just whip up a table in 4 hours time? A big fucking table? There is not wood that is sold this big. It needs to be glued. Blah, blah, blah. He's going into all the things of making this table. He says, I go to fucking IKEA and I buy him a big fucking table. And we will make it work. I said, well, I'll see you tomorrow. So at 10 a.m. we are there. He comes in with this big fucking table. We assemble it together. And we route a new slot. We get Mohammed's awesome bracket work off. And we align it and we test it. And yeah, it also works. And then we found out, luckily, that there is a timeout in the battery that it goes to sleep. So we need to turn that off, which was a hassle because all the PCs were locked down from the TV station. And I had a Mac and brother didn't have software for the Mac. So eventually I managed to hack around the protection and run that software and disable that. Like, phew.
So at 3 p.m. we do the final dress rehearsal with music, lights, camera. And it's stuck in the middle. And we're like, oh fuck, no. So I talked to Uri Geller. I said, Uri, I think that we know what the problem is. We're going to fix it, but we have no guarantees and we cannot run the tests anymore. So if the shit hits the fan, can we say that we sent you this envelope? And Uri goes like, sure you can say, but you sent the envelope. Just tell me, how long should I have the envelope in my possession? So I said, well, ever since Tuesday. So I will sign it here. And I will say that we had the envelope in my possession ever since Tuesday. It was delivered by Michel personally after he visited the boathouse. I said, yeah, perfect, fine, thanks. Uri is awesome. Uri is the nicest guy. He comes across very aloof, but he's very, very nice and a professional as well. So that was cool. So we had this out scenario and I charged the battery. And luckily the battery was charged like 70% before we went on stage. And well, as you see, everything worked. And I'm backstage typing this in. And I'm also the runner that if it goes wrong, I need to run across the soundstage to Uri and give him the nod. So I see Michel leaning over that chest, and in my experience that took like 10 seconds looking into the chest. And he's like, oh, thank God, it's there. So that's why we say there is an image in there. Yes, there was an image, but if he saw that the print didn't come out or something went wrong, he could just give that and explain why that chest was there. It was the photo of his visit to that boathouse. But luckily everything worked. But yeah, that is stressful. So I hope you learned something. And see you in the next one, where we probably will explain another one of our effects.